Mensen moeten ons levens uitloop om gesteld te worden. Amen. Ik lees van de schrift. Ik wil eens goed die moeder die hebben gelest van ons zo'n lekkere dienst leidt. Ons mannen van de Heer, ons vrouwen van God is zo goed. En die oorwinningsnaam ons pastoor Brad in de achterkant is zo goed. En die oorwinningsnaam van Heer. Ik ga bij je gauw wees. Dan ga ik weer afklimmen. Die man is. Ik zit met een gedachte aan het achter en ik zit met die gedachte van eerst 2 Samuel 9. Waar die Bijbel praat van Mephibosheth wat guns kry bij David. Maar ik wil die vandaag daarover praten. Deze gedeelte wat mij ruk. Hoe kom een mens uit een paleis uitgebroken? En jy gaan naar plek van geen communicatie toe. Jy skraaf verlang, jy skraaf stikken. En die paleis, maar jy loop uit die paleis uit naar een plek van geen communicatie. Die Bijbel vraagt, David vraagt als dat iemand aan die huis van Saul wie ek aan guns aan bewys. Met beteken is hy ontdouw in 1 Samuel 18 terwijl Jonathan sy mantel aan David gee om sê David vir homself ek gaan iets goed doen en die een wie guns aan my bewys. Jonathan sê ek sal my mantel gee van ek weet ek sal sterwe. Weet jy mense, daar is iemand wat aan jou plek aan die prese aandree terwijl jy dit op proces van pijn. Gebrekkelijk, maar daar moet gans bewijs worden.